start. Verderop in het peloton blijft een aantal renners steken in het mulle zilvermeerzand. En Dirk de Wolf coacht zijn renner Kim van Bouwel. Kim, niet op de kop rijden, ventje. Zo gezegd, zo gedaan. Van Bouwel, vorig jaar kampioen bij de nieuwelingen voor Komijnen, laat het werk over aan diezelfde Komijnen. Davy Mols en David Roodhoofd volgen op enkele seconden. Bart Welles, morgen een van de favorieten bij de belofte, is een aandachtig toeschouwer. Halfweg krijgen we vier leiders. Roodhoofd voert een langdurend offensief. Komijnen, Mols en Van Bouwel wachten af. Mols is de enige die het tempo van Roodhoofd niet kan volgen. Komijnen zet zich ook even aan de leiding. De drie leiders blijven samen tot in de slotkilometer, maar tegen de ultieme demarrage van Komijnen zijn Van Bouwel en Roodhoofd niet opgewassen. West-Vlaming Komijnen neemt revanche voor zijn nederlaag vorig jaar tegen Antwerpenaar Van Bouwel. Voor Komijnen is dit voorlopig het mooiste moment van zijn beloftevolle loopbaan. Ook bij de nieuwelingen krijgen we een tweestrijd tussen een Antwerpenaar en een West-Vlaming. Tim van Nuffel en Sven van Toerenhout rijden al in de eerste ronde weg van de tegenstand. Maar een ronde later pakt Van Nuffel, woonachtig in het Kempense Kasterleed, 10 seconden voorsprong. Van Toerenhout maakt een stuurfout in het zand en zet de achtervolging in met succes. Nog in dezelfde ronde sluit hij aan, maar in het zand heeft hij weer evenwichtsproblemen. Dit keer blijft hij recht en wat verder laat hij Van Nuffel in de steek. Op twee ronden van het einde lijkt West-Vlaming Van Toerenhout zegenzeker. Van Nuffel, toch al goed voor 10 zegens, volgt al op 30 seconden. En nog een half minuut later strijden Tim Pauwels en Thomas Engels voor de derde podiumplaats. Engels hier nog achter Pauwels zal het halen in de spurt. Thomas, hou! 50 meter rijden! Maar de kampioenentrui is voor Sven van Toerenhout. Het is zijn 22e zege op 23 wedstrijden. Hij verloor alleen tegen juniorenkampioen Komijnen, die in het najaar nog nieuweling was.